De informateur waard van de middag op het provinciehuis presenteren troch CDA-listloeker Sander de Rauwe. Benedictus is een prominent christendemocraat die een verliezen had in de Steden en de Eerste Kamer. Geert Benedictus kent heel goed uw provincie, uw cultuur, uw taal, uw oordingen, uw politiek. Hij is ook stedenlid geweest voor het CDA. Dus wij denken dat Geert Benedictus een hele goeie is om te luisteren naar de orenpartijen, wat zij u adviseren. Voor Benedictus is de functie van informateur nij. Al had er in het verliezen wel actief is als formateur in de gemeente De Frieske Marn. Voor de steden is dit nij. In de gemeente had ik het wel jaren als formateur dan, maar dit is nij voor mij. Wat zou je inzet worden? Nou, wat ik zei, dat we beziek je het op een zorgvaardige manier te doen. Ik open en transparant. En ik beziek je een zo breed mogelijk draagvlak in de steden te houden. De uitslag van Aron de Waas die zorgen voor een versplinterde steden. Maar liefst 11 partijen. Om een werkbare meerderheid te krijgen, moet het college nou alle gedachten uit 4 partijen bestaan. Hokker partijen dat worden liet het CDA volslijn iepen. De formateur moet met alle partijen om tafel. Hoe groot je binnen maakt het net uit. Je binnen kiezen toch de kiezer en dus nemen wij jou serieus. Maar dat betekent wel dat er een soort tijd zitten gaat in de informatieronde. De eerste stap is om alle partijen in te praten, dus zonder in de bij. Ik maak zelf het verslag gewoon om in beeld te krijgen hoe men over coalitiemogelijkheden denkt, wat men misschien stroffenblokken opgooit, over partijen of over inhoud of wat. Maar dus daar gewoon een iepen peteer mee om te gaan. Er zal dus net gauw een nieuw college komen. Ja, maar uw uitgangspunt is, wij willen het zorgvuldig en wij willen het graag echt goed. En dat gaat dus vast snel niet. Nijwieke Vreed wordt bekend hoe de eerste peteren verroem binnen.